Ja, we zijn trots dat we het keurmerk vandaag hebben mogen ontvangen, omdat het voor ons ook een stukje bevestiging vormt dat het pad dat we een aantal jaren geleden hebben ingeslagen door niet alleen voor één gemeente te werken, maar in meerdere gemeenten actief te zijn, dat pad blijkbaar toch het juiste is gebleken. Het keurmerk houdt in dat er een onafhankelijk keurmerkinstituut de spelregels bepaald heeft. Het keurmerkinstituut heeft dus vastgelegd aan welke criteria je moet voldoen om überhaupt voor zo'n keurmerk in aanmerking te komen. Als je het keurmerk hebt, dan ben je zeker niet klaar. Dan kun je niet achteroverleunen, alleen al vanwege het feit dat het keurmerk je voor bepaalde tijd is toegekend. Maar het belangrijkste vind ik dat de aspecten die getoetst worden voor dat keurmerk, dat moet je ook in de praktijk leven. Het was ons een zeer geslaagde dag, omdat we niet alleen vertegenwoordigers van het ministerie, vertegenwoordigers van de Vereniging van Nederlandse Gemeenten, maar ook de betrokken gemeentebesturen uit onze regio hier hebben kunnen ontvangen, kunnen laten zien hoe we hier op de werkvloer dagdagelijks werken. Maar ook de erkenning die we gekregen hebben en dat men bijzonder positief was over de rol die wij spelen in de samenleving hier in deze regio. DTV verslaat het nieuws. Dat is geweldig belangrijk dat inwoners dat meekrijgen. En DTV geeft daar ook achtergronden bij. En zo is iedereen in onze streken goed geïnformeerd. Heel belangrijk. Politiek bestaat bij de gratie van journalistiek en van media. En dus ook van een strekenomroep. Want die strekenomroep die controleert in feite ook de politiek. En maakt inzichtelijk voor inwoners wat die politiek allemaal doet. En dat moet je goed verslaan. Het is hartstikke belangrijk dat wij kritische omroepen hebben, kritische strekenomroep, die in onze gemeenten doorvraagt, kritisch is, dingen aan de kaak stelt. En daar worden wij alleen maar beter van. Wat ik belangrijk vind aan lokale omroepen die als streekomroep dan ook nog dichterbij hun publiek proberen te komen, en hier is dat hartstikke goed gelukt, is dat zij echt weten wat er natuurlijk speelt. Nou, zij weten ook waar de journalistieke verhalen zijn en zij maken op die manier ook als streekomroep goed gebruik van de kracht die ze in gezamenlijkheid hebben. Nou, dat vind ik een hele knappe prestatie hier, dat bij DTV goed lukt. Kijken we puur vanuit het ministerie, dan weten we dat de minister een stelselverantwoordelijkheid heeft. Dat betekent dat of dat gehele stelsel, inclusief lokale omroepsector, er een verantwoordelijkheid is. En die verantwoordelijkheid behelst dus dat dat een gezonde sector is die ervoor kan zorgen dat op lokaal niveau een waakhondfunctie is. Richting. Belang is als je kwaliteitsnormen met elkaar ontwikkelt, dat je die ook handhaaft met elkaar. Maar dat je ook aan elkaar vertelt dat je die norm hebt gehaald, zodat je ook anderen kunt stimuleren om die norm ook te halen. Het keurmerk Nederlandse streekomroepen is eigenlijk een kwaliteitsteken voor omroepen. Want ja, als je dat verdient, ja, dan heb je eigenlijk alle zaakjes goed op orde. Gelukkig ben ik zelf niet degene die bepaalt of een omroep in aanmerking komt voor een keurmerk al dan niet. Daar hebben we het Nederlands Keurmerkinstituut voor ingeschakeld en die komt objectief en onafhankelijk een audit doen bij omroepen. Dus ja, aan hen moeten ze vooral proberen te verkopen dat ze echt aan al die criteria ook voldoen. Het is behoorlijk uniek dat een omroep een keurmerk heeft gekregen. Want tot nu toe zijn er nog maar 3 omroepen geweest die het is gelukt. In het Westland, in Rotterdam en in Groningen. En vandaag dus DTV. Dus dat is de 4e nu op rij die het keurmerk heeft gekregen. Maar ja, dat geeft ook al aan hoeveel partijen we nog te gaan hebben voordat we heel Nederland voorzien hebben van keurmerkomroepen. Door de krachten te bundelen als lokale omroepen en een goede krachtige streekomroep te vormen, ja, dan kun je ook echt die journalistieke waarde kun je tot wasdom laten komen. En dat betekent dus ook dat er nu geïnvesteerd moet worden in die omroeplaag. Want de lokale journalistiek die staat onder druk en daar moet wat aan gedaan worden. Wij hebben ons steentje bijgedragen en nu moet ook de politiek daar een beetje boter bij de vis gooien.